Dit is nou een simpel plaats. Als dat nou ondertussen Audi is. En dan neemt ze dan mijn camera hoor. En dan stap ik even op haar. Gewoon even zitten, meer net. Ja. Ja. Sally. Lijntje. Oh, ik denk zo wel afkomen. Krukje, hè? Dat is mij wel even. Als je erop stapt. Ja, tuurlijk. Maar ik denk het, hè. Van de zijkant van meer. Ja. Ja. Is dat maar even? De vrekenstaand. Ja. Ja. 22 weken zwanger. En Rijntje heeft met nog een maand. Ja. Ik nog 2 maanden. Rijntje nog 1 maand. Tje. Heel blij ben. Ja, maar ik moet hier ook mee. Ja. Hey Lon. Hey. Ik ken het even aan. Nee, blijf maar zitten je. Ik zie de hele dag wat ze zitten blijven. Ja. Ron die draagt je wel rond zijn aantal erbij. Ja. Doe dat maar even. Heel braaf. Heel dichtbij. Oh. Oh, Sally, braaf. Goed zo. Iets voor Nico? Ja, ik dacht wel van, ik film gewoon, dan kan je het eruit knippen. Zeg maar even dus de auto man. Wat lacht er nou eens aan? Cheese. Cheese. Ergens naar voren. Tuddelulululut. Sally die zou uit de groep. Zo. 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 Maar ik moet even blijven.
Dan herst ik nog vooruit. Een heel iets zandje rieden. Dit is het bewijs. Het is maar een heel iets zandje. Ja, heel lief. En wat denk je er al, hè? Ik op film, hoe is dat dorst? Ja, Dat lukt. tadaa! Tje. Braaf, Poppy.